Wij zijn mede schuldig aan dit in stand te houden. En dat doe je niet bewust, expres, maar dat doe je door je niet goed te laten informeren of niet goed rond te kijken. Hallo! Dit is Nora. Of beter gezegd, dit was Nora. Want amper een week nadat Mieke Kolen en Jan van Mierlo haar kochten, moesten ze haar alweer laten inslapen. We hebben op een advertentie gelezen dat er pupjes te koop waren. En wij zijn naar een adres gegaan. We kwamen daar binnen en dat zag allemaal keurig netjes eruit. We werden ontvangen, we mochten kijken, we mochten de pups uit de kennel pakken. Nou, er waren eigenlijk 2 golden retrievers waar we voor kwamen. We dachten ze hebben alleen maar een nestje golden retrievers. Maar ze bleken dus veel meer honden te hebben. Maar toen had ik nog steeds niet het gevoel van oké, dit is iets is hier niet in orde. Uiteindelijk zijn we gegaan voor een labrador. Deze labrador dus. In eerste instantie leek het een leuke, gezonde pup. Huppertje, huppertje. Ze sliep veel, maar niet overdreven veel. Gewoon normaal wat een pupje doet natuurlijk. Ze at ook goed de eerste dagen. Op de eerste dag eigenlijk het beste. De tweede dag werd het iets minder. 3 dagen later was er van het vrolijke jonge puppy niets meer over. En ze bleef maar braken. Dus ik heb iedere keer nieuwe schone handdoeken erin gelegd. En ja, het hield niet op. Toen begon ze dus ook, kwam er ook diarree. Dus het was, liet overal alles lopen. 'S Morgens ging Kolen meteen met Nora naar de dierenarts. Die legde de hond aan het infuus en gaf wat medicijnen tegen het braken. Uiteindelijk mocht Nora weer mee naar huis. Maar dan moet Kolen wel elk uur zelf vocht toedienen. En dat moet je dan met zo'n spuitje, hè, zonder naaldje, zo'n spuitje vocht in haar bekkie spuiten. En nou ja, goed, uiteindelijk hebben wij besloten om dat te doen. Omdat hoe we toch was dat voor u? Want ik kan me voorstellen als je puppy haalt en die is levendig en vrolijk en veilig. Vreselijk, vreselijk. Echt vreselijk om te zien. Want je kon ze niet, ze kon nauwelijks lopen. En het was ook, ja, van de ene kant vond ik het zo bijzonder. Ja. Ja, dat is steeds moeilijk. Ik vond het ook heel bijzonder dat ze in die paar dagen tijd toch, sorry, dat ze wat zinnelijk was geworden. En dat ze, als ze voelde dat ze iets moest doen, toch naar de achterdeur liep. Ze begon zich al thuis te voelen. Ja. Maar goed, het was dus echt zwaar triest om te zien hoe ziek dat beestje was. Dus we hebben in de loop van de nacht, de eerste nacht, hebben we elkaar afgewisseld om haar vocht te geven. Kolen had geen andere keus dan haar kerstverse beste maatje in te laten slapen. Dan zie je dus alleen maar een diertje wat dood en doodziek is.